het gevoel van vastelovend in Limburg is traditie en is samen zijn en het leuk hebben en met elkaar dingen doen en genieten van de tijd die je samen hebt. En dat is niet... Hoi, ik ben Charlie Weijen en je luistert naar de podcast over carnaval en vastelovend van Limburg, Brabant en ook daarbuiten. Van vandaag bij mij in de studio zijn 2 artiesten helemaal uit het zuiden gekomen van het prachtige Limburg. Allereerst een hele vrolijke dame uit Maastricht. Ze is een veelvoudig LVK-finalist. En ik heb het natuurlijk over Katja Hens. Ze is niet alleen gekomen, want ze heeft ook een van de bekendste Limburgse butenrijders meegebracht. Een 3-voudig butenkampioen uit Ulestroten en ik heb het natuurlijk over Gilbert Petit. Fijn dat je luistert naar weer een nieuwe uitzending van Alle Afgekten. Welkom bij de derde uitzending van Alle Afgekten. En twee gasten uit het zuiden, uit omgeving Maastricht. Ja, Ulestroten, Maastricht, Katja en Gilbert. Welkom. Eerste keer in een podcast of al vaker ergens? Tweede keer. Tweede keer. Carnaval? Of, nee, eigenlijk meer algemene dingen. Gewoon over wie ik was en ja. Nee, echte podcast niet. Wel interviews, maar geen echte podcast. Nee. Dus ik laat me heel erg verrassen. Heel erg verrassen. Ja, we zijn natuurlijk luisteraars uit Limburg, Brabant. En Maastricht en regio Maastricht wordt toch een beetje als een unieke carnaval gevonden. Tenminste buitenaf. Is dat ook zo? Of... Ja, nou ja, eigenlijk is iedere regio wel uniek. En dat heeft ook Maastricht. Maastricht is natuurlijk vooral bekend om straatcarnaval. Vier ik zelf ook het liefst, op zondag en maandag, altijd. Straatcarnaval? Ja, is eigenlijk wat tot iedereen buiten op straat staat te zingen en te dansen. En niet in de cafés of op een zitting, maar op de zondag en de maandag van carnaval treft zich iedereen en alles in Maastricht, in de binnenstad. En dan trekken de zatenharmonie je rond en de optocht en treffen mensen zich op straat en is er muziek en het speelt zich eigenlijk met goed weer vooral alleen maar buitenaf. Want dat is misschien wel leuk, hè? Want ik vroeg jou van, goh, vind je het leuk om bij mij in een podcast te komen? Zei ja, het is goed, maar ik wil alleen maar of met Gilbert of met Huub, maar het liefste met Gilbert. Ja. En komt die verbindenis ook vanuit waar jullie wonen, of is het toch iets anders? Ja, ook, maar ik denk ook wel omdat het leuk is dat we allebei wat anders doen en ook wel een andere generatie zijn en dus daarom elkaar ook aanvullen en ook wat kunnen zeggen over het verschil in carnaval en vastelovend zo door de jaren heen en met wat wij ook tegenkomen met buten en met zingen. Dat is toch wel een ander verhaal. Maar we treffen elkaar heel vaak in het Limburgse. En dan is het altijd gezellig. En dan wordt er altijd... veel gelachen. En even gekust. En dan gaan we verder. Ja. Ja, mooi. Maar jullie hebben ook samen opgetreden in de zin van dingen samen gedaan? Oh ja, ook. Onder andere bij Madame Cour. Ja, dat is eigenlijk wel heel iets bijzonders. Moeten we denk ik even uitleggen wat Madame Cour is. Madame Cour is in Limburg eigenlijk een soort revue, theaterrevue. Ja. Met carnaval, waar een bepaald verhaal in zit. En daar komen eigenlijk allerlei rollen en die worden gespeeld door acteurs. Maar daar komen ook butenredners, zoals bijvoorbeeld Gilbert. Ja. En ook zangers, zoals ik dan bijvoorbeeld. En wij maken dan samen die show, zeg maar. We komen dan als gasten in die show. En dan doe je dan ook dat jaar, doe je mee. En dan iedereen spreekt zijn eigen dialect. Want Limburg heeft natuurlijk misschien wel 100 verschillende soorten dialecten die samen het Limburg zijn. Maar iedere regio heeft toch een andere klank. En in het Madame Cour spreekt ieder zijn eigen dialect. En we trekken dan ook door 5 of 6 theaters in Limburg. Ja, zeker. Om eigenlijk alle regio's te voorzien. En versta je alles van de rest? Nou, dat is soms wel moeilijk, maar je moet gewoon een beetje moeite doen. Ja, met name in het Kerkraad, daar merken we wel dat het publiek zo gauw als je buiten Heerlijk Kerkrade komt en in Maastricht, dan hebben ze moeite met de Kerkraad bijvoorbeeld. Ja, we weten ook dat collega Ver, die de spasminister is, ook in de Madame Cour, die past zijn buurt, als hij in Maastricht in het theater staat, wel een beetje aan, zodat het verstaanbaarder is. Dan is hij ook altijd heel extra zenuwachtig. Ik zal eerlijk zeggen, ik heb hem een paar keer, ik zie wel samenvattingen en het is volgens mij een prachtig komische kerel. Ik versta er helemaal niks van. Echt 0,0, ook al doet hij zijn best om het samen te maken, maar dat zal toch het... Maar jij kent dan ook geen Duits? Jij spreekt geen Duits? Wat zeg ik? Nee, totaal niet. Want het lijkt wel heel erg op het Duits. Dus als je een beetje Nederlands dialect en Duits kent, dan versta je Ver ook. Toch, Gilbert?
Ja, en als je wat gedronken hebt, Dan gaat het ook beter. gaat het nog beter. Ja. Want Madame Cour, dat is ook niet in één theater, hè? Dat gaat Limburg door. Ja. Dus Heerlen, Kerkrade, Maastricht, Sittard, Roermond. Dus en Weert. Ja, en Weert. Munttheater. Ja. Ja, maar dat is nu te klein. Ja. Eigenlijk om uit de kosten te komen. Want dat is toch een... Flinke investering. behoorlijke organisatie. Een grote organisatie. Toen er 40 spelers ermee sowieso. Ja, Enorm live orkest. decor. Ja. Live orkest met orkest. Mo Jones. Goede muzikant. Alles wordt dus ook live gespeeld. Als je dus als gastartiest komt optreden, moet je dus ook live met de band zingen. Ja, mag je live met de band zingen. En dat is wel heel bijzonder. Ja, Madame Cour nog niet gezien? Ik heb de volledige voorstelling gezien, maar online wordt die altijd uitgezonden. Hè? Ja. En ja, moet ik heel eerlijk zeggen dat ik wel heel wat dingetjes een beetje door moet spoelen, omdat ik het totaal niet versta, zeg maar. Maar er zitten heel veel leuke dingen in. Maar wij hebben samen, maar ga ik even terugdenken, 2018 hebben we samen sowieso echt het originele Madame Cour nog gespeeld. Door corona zijn natuurlijk wat varianten gekomen. En toen had ik de rol van toiletjuffrouw. Met Kroopinna en Gilbert was de allochtoon. De allochtoon. En daar hebben we toch wel behoorlijk gelachen samen. En de toiletjuffrouw kwam de allochtoon dan tegen. Ja, ergens voorstelling 10 hadden we daar een hele scène hadden we daar wel omheen Maar gebouwd. dat klikte wel. Als toiletjuffrouw en ik als allochtoon die daar eten kwam brengen. Want hebben jullie meerdere jaren gedaan, toch? Dat hebben we 1 jaar gedaan. En toen zijn in corona is een keer een soort beste van geweest. Dus toen hebben we in de Rode Hal in Kerkrade een paar avonden gespeeld. En het was vooral op muziek gericht. Hè. Toen waren eigenlijk de buurtredners, maar omdat dat toen beperkt was het vooral op muziek gericht met de band. We hebben eigenlijk alle liedjes uit het Madame Cour, die zo de laatste jaren waren geweest, hebben nog eens allemaal gebracht, zeg maar. En dat was ook heel leuk. En merk je veel verschil? Want je zegt, je treedt overal op. Is er veel verschil in de zaal? Want van het buurtreden hoor je vaak van, hoe meer je naar het zuiden gaat, hoe leuker het optreden is. Is dat ook zo in het Madame Cour? Maar dat laatste wat je zegt, hoe meer naar het zuiden, hoe leuker de buurtreters ontvangen worden, kan ik niet zeggen. Nee. Ik ga door de hele provincie eigenlijk en ik kan dat verschil zeker niet benoemen. In het zuiden is het soms vaker nog wat rumoeriger. Ja, moeilijker denk ik zelfs. En moeilijker optreden, omdat ze daar vaak geen zittingen meer hebben, maar het is bijna allemaal staand. Ja. Dus, en dan is het toch moeilijker voor mensen om te luisteren. Ik denk ook niet dat je kunt zeggen in het zuiden is het leuker dan in het noorden. Ik denk dat het gewoon afhankelijk is van de organisatie en van de zaal. En soms is het in Maastricht leuk en soms is het in Weert leuk en soms is het in Grevenburg supergezellig. Ja, nee, het ligt echt aan in welke zaal je terechtkomt. Maar de buurtgala's, die zijn veel meer opgekomen. Ja. Dat komt ook omdat ze in de zittingen vaak, daar is het wat rumoeriger. Er zijn andere, daar gaat het meer dat de mensen met elkaar willen praten, elkaar willen zien. Ja, en wat dan wel buurtgalen komen ze echt voor de buurt. En dat is, of dat nu Noord, Zuid is, dat is geweldig voor ons buurtrenner om daar op te treden. Want daar gaat echt de hele aandacht helemaal naar de buurt. Tap gaat dicht onder die tijd dat de buurtreter er is. Ja, en dat is bij Madame Cour denk ik ook wel. Omdat het in een theater is natuurlijk een hele andere setting dan in een zaal, in een dorp of in een tent. Ja. Dus mensen kiezen bewust om een theaterkaartje te kopen. Dus ze komen ook echt naar die voorstelling om te luisteren en te kijken. En dat is wel een heel ander publiek als een carnavalszitting. Die gezellig met de vrienden, we gaan lol maken. Ja, dat is wel anders. En ik moet zeggen, ik heb ook wel eens als artiest net in die pauze van zo'n buurtgala mogen zingen. En ook dat is wel heel leuk. Maar ik zing natuurlijk veel traditionele liedjes in het carnavalseizoen. En dan die lekkere walsjes. En zo vindt het buurtpubliek ook wel heel erg leuk. En dan, daarna is dan ook weer de zaal klaar voor nieuwe buurtes. Dus het is wel mooi dat zich dan nieuwe alternatieven voordoen. Ja, chic. En ben je gevraagd? Moet je benaderen je zo'n organisatie? Zoek je nog artiesten? Nee, ik niet. Jij wel? Ik organiseer vaker buurtgalas ook dat mee. Ja. En dan ga ik artiesten vragen natuurlijk. Dan ga ik bij de buurtredners bellen. Ja, maar ga jij zelf een organisatie bellen van heb je nog iemand nodig? Nee, dat doe ik ook niet. Maar met Madame Cour bijvoorbeeld, hoe kom je daar dan bij? Daar word je voor gevraagd. Ja. Hele eer dan, hè? Dat is ook wel een beetje een eer. Ja, toch. Ja. Ik wou zeggen dat. Ja. Want ze wisselen dan ook wel een cast. En sommige mensen hebben een beetje wat vastere rol.
Maar ja, het is ook wel een behoorlijke investering in een seizoen. Want je hebt natuurlijk een heel druk seizoen. En het zijn 10 of 12 avonden die je geblokt staat in je agenda. Dus dat moet je er wel voor, dat moet je dus wel, ja, buiten de repetities. Dus dat moet je er wel voor over hebben om dat jaar dan te investeren in een medammekoer. Maar het is wel waard, hè, toch? Ja, het is gewoon een belevenis. En het is ook echt een familie als je daar samen naartoe werkt met repetities. En dan die voorstellingen. En dan is die laatste voorstelling, dat is ook echt meteen, wat wordt het aan? Zwart gat, hè? Ja. Ja. Ja, ik kwam in dit coronagat daarna. Ja, maar dat was ook Die wel laatste. erg. Ja. Even, met 8 mensen. Oei. We hadden daarna goed gefeest. Ja. En daarna zaten we met 8 mensen, hadden we corona. Dat hebben we ook wel gehad. En overleefd. Ik denk dat we die carnaval hebben. Ik heb na die carnaval ook gehad hoor, met 21. Dus wat dat betreft, ja, we komen natuurlijk onder heel veel mensen. Het is een heel sociaal iets wat wij doen, zowel Gilbert als ik, denk ik. Je bent altijd onder mensen. En verschillende leeftijden, ja. En wij zijn ook nog van die emotiemensen die even leuk vinden om met mensen te praten. En nog even een knuffel. En nog even, wat wordt het leuk. En ja, dat hoort er wel ook bij. Dat moet je jezelf ook gunnen. En niet altijd maar moeten doorgaan en nee, kom niet in de buurt. Ja, dan zou ik het niet meer leuk vinden. Nee, het mooie ook van het buiten is dat je op zo enorm veel verschillende plaatsen komt waar je mag optreden. Dat heeft voor mij in ieder geval een enorme verbreding in mijn leven gegeven. Ja, ik weet nog dat ik voor de eerste keer naar de boerenbroelof moest. Een Boulder. Ik had nog niets van de boerenbroelof gehoord. Dus ja, op dinsdagavond naar Boulder. Voor de eerste keer met de auto om een pontje. Dus dat was eigenlijk een hele belevenis natuurlijk voor dat stadsmeisje uit Maastricht. En dan kom je op de boerenbruiloft en dan zit iedereen aan tafel. En ik ben natuurlijk straatcarnaval en dat soort dingen gewend. En ik kwam daar binnen en iedereen zat aan de erwtensoep. Ik denk, ik moet hier dadelijk gaan zingen. Iedereen zit aan tafel, gegeten, boer, inzinking, weet je wel. Ja. Dus ik werd naar zo'n kamertje gebracht. En 10 minuten later, of ik fly wilde, ik zeg nee, na het optreden. Dat vind ik altijd voor het optreden niet fijn. En ik denk, ja, daar gaan we. En ik kwam in die zaal, tafels weg, stoelen weg, iedereen aan het dansen. Ik denk, ja, het was echt fantastisch. Ik heb daar in plaats van een half uur 3 kwartier gezongen, daarna nog fly gegeten. Ja, echt leuk om mee te maken. En dat zijn wel van die bijzondere dingen die je dus tegenkomt als je door de provincie mag reizen. Allemaal andere tradities die je niet kent. En dat is wel heel leuk. En jij komt uit Maastricht toch, hè? Ja. Kom je uit Maastricht of uit Ulestraten? Ja, Ulestraten, gemeente Meersen. Maar dat is allemaal dat is een beetje... Hè, nee, dat is niet Maastricht. Dat is vloek in de kerk, hè? Nee, dat proberen we nog even op afstand te houden. Maastricht wil dat wel graag. Zeker. Ja. Maar zijn er ook... want Maastricht staat een beetje bekend als klassiek binnen Limburg, qua traditioneel, laat ik zo zeggen. Is het ook. Oude stempel. Ja, is het ook wel. Zijn er bepaalde tradities die dan meteen uitspringen? In Maastricht? Ja, wat ik eigenlijk al zei, dat de harmoniekes, hè, de zatenharmonie, dus eigenlijk de bij elkaar gezochte familievrienden die allemaal een instrument pakken en dat hoeft niet te klinken en als het maar gezellig is. We hebben het Moorswief, dat is de patrones van de carnaval in Maastricht, dat wordt op zaterdag wordt dat naar Maastricht gebracht en ingewijd en dan krijgt de prins de sleutel. En op zondag om 12 uur gaat dat Moorswief op het Vrijthof in Maastricht wordt dat omhoog gehesen met heel veel bombarie en muziek en kanonskogels en noem het maar allemaal op. En dan is de carnaval officieel geopend. Wij verkleden ook ons alleen maar de zondag, maandag, dinsdag. Niet eerder. Jij ziet mij op de bühne nooit verkleed. Ook niet. Alleen op die dagen van de carnaval. Dat is echt Maastrichts. En op dinsdag om 12 uur gaat dat Moorswief op een Vrijthof weer omlaag. Weer met diezelfde bombarie en vuurwerk en noem het maar af. Staan er 20.000 mensen te huilen. Maar dat is wel de traditie van carnaval. En is het ook echt dat de artiesten het liefst uit Maastricht moeten komen? Of is dat meer een fabeltje? Nou, nee, Maastricht is wel redelijk chauvinistisch. Zelfs ik woon in een buitenwijk van Maastricht, heb het soms moeilijk in Maastricht. Dus, want dan ben ik nog niet 100% Cheng, ja, dat is zo. En ja, bij deze tradities in Maastricht staat dat toch nog altijd wel Frans Teunis en Beppie Graaf. En ik denk ook dat dat mooi is, dat zij dat nog kunnen doen zo lang. Ja, absoluut. En in Ulestraat is het ook allemaal een bombarie of is het daar gewoon verkleden op vrijdag? Op vrijdag? Nee. Zaterdag? Nee, zaterdagavond is altijd sleuteloverdracht.
Zondag de grote optocht. Nou, daar wordt altijd flink met groepen gewerkt aan die optocht. Wagens maken en zo. Bij mij in de loods onder andere. Er zijn diverse mensen die daar aan wagens zijn en bouwen. Maanden soms. En dan heb je nog de carnavals maandag, dinsdag. Maar we merken wel dat de jeugd meer naar Maastricht begint te trekken. Ja. In de avonduren. Dat is wel een beetje jammer. Maar goed, die tijden veranderen. Dat hou je niet tegen. Nee, ja, natuurlijk. Ik denk ook dat verandering is ook van alle tijden. Dus er komt altijd wel iets nieuws bij. Maar het is wel belangrijk dat we de traditie proberen vast te houden, denk ik. Hè? Ja. Wat je natuurlijk ziet is dat de carnavalsverenigingen het moeilijk hebben. Dat niet meer zo heel veel in optochten wordt gespendeerd. En qua tijd, omdat mensen, druk. En op de dorpen is dat wel nog redelijk te doen. In Maastricht merk je wel, dat is toch een centrum met veel expats en studenten. Dus je moet dat wel goed uitdragen tot dat gehandhaafd moet blijven. Ja, ik weet het, hier weer en overal. Het is heel duur ook om een wagen te bouwen blijkbaar. Ja. Dat is een flinke investering in. Ja. En ze stoppen er ook allemaal mee met grote wagens. Het is gewoon eigenlijk niet meer te betalen. Kijk, in Maastricht is dat ook niet zo'n traditie. Hè? Maastricht is het de bonte sturm, heet dat, op maandag. En eigenlijk, het maakt allemaal niet uit. Het loopt in die optocht en dan zit er weer een gat in die optocht. En het gaat in Maastricht eigenlijk vooral met iedereen komt en gezellig en je doet mee. En er wordt wel heel veel aan pakjes besteed. Dus niet zozeer als groep, maar wel als individu. Ook die foamdingen allemaal. Ja, allemaal van die bijzondere dingen. Vooral geen gekochte dingen. Of allemaal samengesteld. In ieder geval niet een pakje gewoon uit het rek bij een carnavalswinkel. Dat is echt not done in Maastricht. Nee, kun je niet maken. Dat kan echt niet. Maar ja, mijn leukste pakje vind ik nog altijd is dat ik ik ben een keer waarzegster geweest met een glazen bol. En dan ging ik, dat vind ik carnaval aan. En dan naar de mensen toe. En ik voel het. Ja, wat voel je dan? Oh, mijn hoofd. Dan ben jij morgen. Dan ben je koppijn, hoofdpijn. Oh, echt. Weet je, en dan een beetje lol maken. En ja, een zwerver ben ik een keer geweest. Dus echt met zwarte tanden. En dan ben je echt niet te herkennen. En dan gewoon een beetje de mensen vervelen. En die kijken je dan echt zo aan van, wie is dat? En zolang je niet praat, kennen ze je niet. En dat gewoon echt wel heel lang volhouden. Totdat je op een gegeven moment zegt, hey, wat leuk, ja. Katja! Het leuke vind ik... En dat is het leukste, vind ik. Dat vind ik nu weer een debuut. Het leuke met carnaval. Ja, dan ga ik meestal eens kijken naar andere mensen. Ja. Door het seizoen met optredens komen ze naar mij kijken. Maar ik vind het dan heerlijk om ergens de tijd te nemen om naar andere mensen te kijken. En ja, ik verkleed me dus wel altijd en ik probeer me in te leven. Dat vind ik het mooie van een buut. Probeer helemaal in te leven in de ander. En dat vind ik ook toch de kern van de buut eigenlijk. Het proberen herkennen van mezelf in de ander. Of, ja, begrijp je? Of Dus dat van de ander herkennen in mezelf. En daar een verhaal maken. Want want je misschien ook wel goed uitleggen. Hè? Je hebt verschillende soorten buurtreders. Sommige buurtreders hebben meer moppen, hè? Die ze toch vertellen. Sommige zitten meer in een theater. Je hebt een heel theatraal, iets wat ook in het theater zou kunnen afspelen. Je speelt altijd echt een typetje, zeg maar. Hè? Laat je inspireren. Ja. Zie je iemand dat ga ik ook doen? Of ga je zo'n typetje toch zelf... Nee, ik zie iets. Ik heb met die allochtoon. Ik heb veel allochtonen die hebben bij mij gewerkt. Nou, wat voor werk doe je? Dus, nee, in de fruitpluk. Die kwamen dus fruitplukken. Ik heb 2 banen eigenlijk altijd gedaan. In het onderwijs gezeten. En daarnaast fruitteeltbedrijf. Maar het inleven in die persoon, waarom doet hij zoals hij doet, dat vind ik mooi. Bovendien, als je in een ander figuur bent, bijvoorbeeld die hangouderen, dan kun je toch veel meer permitteren als ik daar als Gilbert Petit sta. Ja? Tuurlijk. Ik weet dat ik een keer bij Frans Timmermans bijvoorbeeld, dan moest ik optreden. En die Frans Timmermans, die zei ik ook, goh, u hebt... Als ik het goed heb, je kunt 7 talen, kunt u vloeibaar spreken zo. Hè? Dat is wel heel knap. Ja, ik zeg, dan moet je toch wel een flinke talenknobbel hebben. Ik durf het eigenlijk niet te vragen. Dat was ik als hangouderen en vrouwen dus. Ik zei, zou ik hem eens mogen voelen?
En dan gaat Frans Timmermans zeggen, kijk, als je Bert Petit kun je dat niet permitteren. Maar je kunt dat als je bij Petit kun je dat ook permitteren. Maar als hangorde, dat wel. Ja, dat vind ik toch wel mooi in Buut. Je kruipt in een heel andere rol, alle persoon. En dan ga je, Ja, ze let goed op. Hè. We hebben een nieuwe trommeltafel. Ik heb het in de gaten. Gilbert trommelt geren. Trommelt alles in elkaar. Ja. Hey, laatst in de krant, Huub Stas, een andere zeer bekende buurtredner. Die gaat stoppen, hè, na een heel lange periode. En we hadden het net buiten over. Jij wilde er dan dit jaar ook... of is het nog allemaal geheim wat ik nu vertel? Nee, dat is geen geheim. Ik had dat al eerder ook naar Huub toe kenbaar gemaakt. Ik word 75, volgend jaar februari. En dat jaar wil ik eigenlijk nog afmaken. Mijn agenda. En dan wil ik ook gaan stoppen. Dan heb ik ruim 25 jaar. In de ton. Ja. Iedere keer in de ton gestaan. Maar ik wil toch ook een beetje van die druk af. Als ik nu zie. Nu ook weekend. Je zit toch op feestje en zo. Je bent toch voortdurend. Ik ben heel veel aan het schrijven. Ik probeer toch iedere keer mijn buurt aan te passen op de plek waar ik ben. Op de mensen waar ik ben. Doe je dat echt bij iedere buurt anders? Of Praktisch pak je wel. dan ook nog iets uit de actualiteit? Of, Ja, dat wel. Maar ik probeer wel te kijken, wat zijn er voor mensen? En dan kijk ook een beetje, wat verwacht ik ervan? Om daar een bepaalde klik mee te krijgen. En dan ben je toch, iedere keer pas ik me toch wel aan. Hoe lang ben je Ook dan in mee mijn bezig? tekst. Want hoe lang ben je dan bezig met zo'n... ik doe dat persoonlijk niet, dus ik ben wel... Ik ga daar niet gewoon mijn verhaaltje afdraaien. Dat doe ik bijna zelden. Dus ik vraag meestal wie zit in die carnavalsvereniging. Krijg ik daar een beetje informatie over. Het is wel grappig, en dan krijg ik want dat spel. doe ik met huwelijken, hè? Altijd een gesprek met een bruidspaar. Eigenlijk dan een hele speech rondom die mensen die trouwen. Dus dat maak je altijd een ander verhaal. Ja, en lerares. Want dat is ook onze connectie, ja. Allebei... Gilbert heeft volgens mij 41 jaar in het onderwijs gewerkt. En ik inmiddels ook al meer dan 20 jaar. Dus ja. Met liefde gedaan, neem ik aan. Ja, is ook een passie. Eigenlijk alles wat ik mag doen is wel een passie. Werken met jongelui is iedere dag anders. Weet je, er staan ook altijd heel veel protocollen en dat weet Gilbert ook. Maar iedere dag is anders. En er hoeft maar iemand te zijn gevallen met een fiets. Of er hoeft iemand maar vies te hebben gekeken naar de ander. En dan kun je je hele les omgooien. Want dan zul je toch eerst moeten kijken hoe je dat uit de wereld krijgt. Of als dat op televisie is geweest of wat dan ook. Dus je moet altijd kunnen improviseren. En altijd kunnen kijken van hoe gaan we dat oplossen. Maar dat vind ik juist eigenlijk wel heel leuk. Om te kijken naar mensen en wat kan ik daarmee. En hoe kun je dat omdraaien? En dat ben je eigenlijk als lerares. En dat doe ik als trouwambtenaar. En dat doe ik als zangeres. En dat doe ik als presentatrice. Dus het is eigenlijk wel een iets wat je moet kunnen om met mensen te kunnen praten en ze te entertainen. Dat zit in al die facetten eigenlijk. En aanpassen. Want we nu wat aanpassen hebt. Hè? Ik heb dat wel eens als je optreedt in een buurt. En na 3 minuten gaat het niet. Ja. Dan kun je het meestal wel vergeten als buurtreed. Ik weet niet of jij dat heel anders ziet. Maar... Nee, dat klopt. Je voelt meestal of je komt in een zaal, daar zitten ze op te wachten. Ja. Of je komt in een zaal dat ze iets hebben van, voor ons hoeft het niet. Ja. We hebben genoeg aan elkaar of wat dan ook. Dat is met zang natuurlijk wel een beetje anders. Ja, dat wil ik vragen. Je opent natuurlijk met een liedje en dan is het ook nog wel eens... dan begin je een beetje... we hebben er niet zo heel veel zin in. En dan kun je natuurlijk wel een beetje variëren in je repertoire. Ik maak bijvoorbeeld nooit een setlist, omdat ik wil zien wat een zaal doet. Dus mijn geluidsman moet altijd heel goed luisteren naar wat voor een hints dat ik geef in... wat ik vertel. Je hebt geen code, je nummertje 3 of zo? Nee. Ik begin dan wat te vertellen en die kent me inmiddels zo goed dat hij ongeveer wel kan inschatten van wat ze nu vertelt, dan gaat ze dit liedje doen. Dus dan kun je ook nog namelijk ik zou eerst een wals doen. Nee, ik doe nu toch eerst een polonaise, want ik moet ze in een bepaalde energie krijgen. En dan... En dat is wel fijn als je dat kunt doen met een eigen geluidsman. En ja, ik ben sowieso niet van het standaardlijstjes. Daar hou ik niet van, om ook altijd hetzelfde te doen. Ja. Ja, ik kan zeggen, in een buurt is dat heel lastig. Hè? Want er zijn wel een paar mannen, die heb ik al eens gehoord, die stoppen dan. Als zij, dit gaat niet, die gaan naast de ton staan en die gaan totaal anders. Die gaan met publiek horen, zeg maar. Ik heb er toch zoiets van, ik maak een verhaal af en ik naai hem eruit, maar... Nee, daarom probeer ik van tevoren toch wel even de sfeer te voelen, te proeven. Van wat is hier, wie zit er daar en daarop in te spelen.
Dat vind ik wel belangrijk. Anders kom je daar boem in en dan moet wel een bepaalde klik zijn. En daar zoek ik naar van tevoren meestal. Even de zaal proeven. Want hoe lang van tevoren ben je bij een optreden? Wat blieft? Hoe lang, als je om 9 uur moet optreden, hoe laat ben je dan daar, zeg maar? 10 minuten. 10 minuutjes? Nee, heel snel af de speel. Ja, zit goed. Ja. Nee, En maar toch zie je dat heel snel. Nee, hoor, maar ik doe vind dat wel van tevoren meestal. Dus ik word aangevraagd. Dan zeg ik, ja, wat is de bedoeling van die avond daar? Enzovoort. En dan, maar ik kom nooit heel lang van tevoren daar zitten. Nee, ik moet echt geconcentreerd. Het beste buiten is meestal als ik boem erin val. Maar ik heb wel van tevoren mijn werk even gedaan. Ja. Jij, Katja? Nou ja, ik ben meestal wel een half uurtje, kwartiertje voor het optreden daar. En dat geeft ook een beetje rust even. Want ik moet natuurlijk mijn in-ears en dat soort dingen allemaal even indoen en aanschakelen. En geluidsman moet inschakelen. Dus we hebben wel even een beetje tijd nodig. En dan ondertussen ga ik meestal ook wel even tussen de gordijnen of ergens achter kijken. Of achter in de zaal even kijken. Van wat zit in de zaal, wat is het allemaal. En dan zeg ik mijn eerste liedje en dan... En dan gaan we. Aan de gang. Wat ik me afvroeg, hè, en dat, ook omdat de vorige podcast heb ik elke keer gedaan met 2 buurtreders of met 2 tekstschrijvers. Ik heb eigenlijk gewoon 2 verschillende vakartiesten hier staan. Wat is volgens jullie de rol van humor in een... En ik ga even een geluidje af, maar dat zal wel meevallen. Wat is volgens jullie de rol van humor in de tekst? En wat ik bedoel daarmee is... jouw liedjes, het is niet zuipen en tralala en grapjes. Het is echt wel verbroedering, samen zijn, met z'n allen wat doen. Gilbert, bij jou zijn teksten vaak ook niet alleen maar grappig vanuit de tekst, maar ook veel meer vanuit het spel waar je het over had. Hè? Is de tekst, dat er humor in zit, is dat heel belangrijk? Of is het toch meer de manier hoe dat je het presenteert? Ja, wat is humor? Weet je, ik denk dat een tekst vooral pakkend moet zijn, op welke manier dan ook. En of dat nou met humor is of met emotie of uit verbroedering of wat dan ook. Je moet het in ieder geval doelgericht maken en het moet vooral bij je passen. Weet je, ik ben natuurlijk een dame alleen op het podium. Ja, ik ga niet over zuipen en over weet ik veel wat zingen, want dat past niet bij me. Is ook niet het type wat ik ben. Ik denk wel vaak dat je het image hebt, omdat je als carnavalsartiest wordt gezien dat je, zuipen. Ja, ik zal je heel eerlijk zeggen, ik drink geen druppel in het seizoen. Geen druppel. 0. Maar buiten het seizoen dan? Nou, ik hou best wel eens van een cocktailtje of wat dan ook. Maar je houdt dat helemaal niet vol wat wij doen als je te veel alcohol gaat drinken. En je moet natuurlijk ook nog heel veel reizen. Dus dat doe ik niet. Maar het past ook gewoon niet bij wie ik ben. Ik wil vooral het gevoel van vastelavond in Limburg is traditie en is samen zijn en het leuk hebben en met elkaar dingen doen en genieten van de tijd die je samen hebt. En dat is niet altijd alleen maar humor. Tot humor erbij komt, wat ik net zeg, als die waarzegster en tot ik dan met mensen lolletjes ga trappen. Ja, dat wel. Maar op het podium als zangeres en liedjes zingen vind ik het... Ja, het mooie walsje en ook wel even van kom leuk, we gaan naar de Polonaise, gezellig. Dat past veel beter bij mij. En dat is bij jou denk ik wel een beetje anders. Ja, bij mij is zeker anders. Humor is... het Latijnse woordje zegt het al. Hè? Humor is eigenlijk sap. Het is de smeerolie van ons bestaan. Mensen die, als je met humor komt en mensen hebben een slecht humeur, het woordje humor en humeur zit heel kort bij elkaar. Mm-hmm. Dan kun je komen met wat je wil. Maar ik heb al opgetreden. Dan was er van tevoren bij een vereniging waar een grote herrie was geweest met de voorzitter en weet ik dat allemaal. En die moet daar gaan optreden. Dan hebben de mensen geen goed humeur. Nou, dan wordt het moeilijk om daar je humor kwijt te komen. Dat is dus... de mensen moeten wel goed gehumeurd zijn om open te staan voor de humor. En daarnaast, humor is ook een manier om te gaan met problemen. Mm-hmm. Door er een grappige draai in te geven. Kijk, bij grappen, bij humor, ga je niet wegkijken. Integendeel, die mensen verdiepen zich eerder in een probleem en gaan dan gaan daar een geestige draai aan geven. Ja, of het met andere ogen bekijken. Ja, door humor, toch? Met een geestige...
die gaan daar met een humoristische kijk naar kijken. En dat vind ik een knappe. 's Morgens het eerste wat ik eigenlijk altijd doe, is even kijken naar de cartoons. Ik vind dat geweldig. Ja, is ook heel Toos en Henk, noem maar allemaal op. Ah, ja. Dat is in de krant, in de gezet, hè? En dat je zet. In de En dat- gezet. Voor mensen die meekijken, dat is zeg maar een offline, online magazine. Ja. Zeg maar. Cartoon, ja. Nog En op papier. meestal komt er bestaat. een probleem Mm. aan de orde wat er zich afspeelt in de maatschappij. En die cartoonist die geeft daar een humoristische draai aan. En waardoor de zaak gerelativeerd wordt. En ik vind dat super knap. Die mensen, dat lijkt oppervlakkig. Nee, ze gaan eerst zich verdiepen. Ja. En gaan dan Dat heel vervolgens klein in één plaatje. erboven Ja. gaan ze daar een geestige draai aan geven. Waardoor het eigenlijk beter verteerbaar wordt. Mhm. Door humor worden problemen vaak veel beter verteerbaar. Of dat nou taboes is of wat dan ook. Door humor relativeer je. Ja. En dan Ja. is het wel knap als je zo'n klein cartoontje kunt maken Ja. van 3 plaatjes. Maar dan Dat tekenen, ja. En Ja, juist maar dat dan- klein maken is heel goed hoor. Maar ik denk wel dat je daar wel gelijk in hebt. Als je dan, dat doe ik dan wel bij optredens. In mijn liedjes zit het niet. Maar ik ben wel bekend dat ik natuurlijk goed kan praten. En dat doe ik tussendoor ook wel. niks van gemerkt. En ik vind het altijd wel heel leuk om vooral, dan wat doe jij ook, om zo'n zaal in te kijken. En je ziet gewoon aan bepaalde gezichten hoe die reageren. En om daar dan op in te spelen en tussen die liedjes door. Of eens naar iemand toe lopen en iemand onder de arm pakken van kom jij eens met me mee. Ja, dat is ook wel humor. En dan tegen de vrouw zeggen, ik breng hem dadelijk terug. Ja, ik hoef hem niet te hebben. Weet je wel, zo gaat. En tot de vrouw dan zeggen, in godsnaam hou hem. Maar weet je wel, dat soort dingen. Ja, dat zijn wel leuke dingen. Ik kan me ook herinneren dat ik laatst bij de Butencup zat. En tot Gilbert daar zijn typetje deed met de wietpijp. Hè, met de hashpiep. Hashman, ja. En ik zat rij 5 geloof ik. En hij had me niet gezien van tevoren. Maar ik weet ook, als hij me gezien had, dan was ik de zak geweest natuurlijk. hè. Ja, zonder En dat zei hij daarna ook, want ik geloof nog geen 2 minuten later stond hij nog steeds op het podium, maar hij had al iemand anders gepakt. En toen keek hij en ik zag gewoon in zijn gezicht, dat is jammer. Kijk. Dat heb ik gemist, ja. Maar dat is wel leuk en dat doe jij ook in je buurt. Om dan net die zaal, net die ene persoon die eruit springt of die op dat moment een gezicht trekt, om die even... Ja, dat is ook humor. Ja. Kijk, wat ik ook vind, op het moment dat je optreedt, ik wil er gewoon graag gezien worden. Dat wil iedereen. Nee, maar we willen graag gezien. Iedere mens wil eigenlijk graag Ja. gezien en gehoord Ja. worden. Een stukje waardering krijgen. Nou, dat moet je ook een stukje terug kunnen geven. Als ik daar als buurtrainer sta, wil ik niet alleen hebben, ik wil vooral iets geven. Mhm. Dat is... Mooi gezegd. Ja. Word je emotioneel Een van. coachje vind ik dat. Wow. Alleen? Ja. Voor een tegeltje zo. Blauw, Ja. een tegeltje. Ja, ik sta er niet om te hebben. Alleen Nee. voor mij, mijn goed gevoel als ik afga, is dat, goh, ik heb iets kunnen geven hier. Mhm. Een beetje lol, waardoor saamhorigheid ontstaat, waardoor de mensen eens lekker hebben kunnen lachen. Want vooral in deze tijd is dat heel belangrijk. En als ik dat nog even erbij... Kijk, in onze tijd, we krijgen steeds minder de humor, de ironie. Mhm. Dat is eigenlijk een beetje zachte humor. Maar het gaat vaak over, en dan kijk ik ook naar de Tweede Kamer, naar cynisme. Zelfs naar sarcasme. En dat is mensen van je avontuur. Ja. En wat ik probeer in een buurt, voor mij is het geslaagd, als ik de mensen bij elkaar krijg. Ja. Een stukje saamhorigheid kan kweken door samen te lachen. Ja. En niet iemand af te kraken of iemand belachelijk te maken, maar vooral zelfsport en ja, dingen aan. Zelfsport, dat is een hele goeie. Dat is de allerbeste. Hè. Ik weet nog dat ik 40 kilo dikker was een paar jaar geleden. Ja, en dan begon ik met mager en gezond. Hè. Met een liedje. Hè. En dat ging over mager en gezond. Ja, dat was natuurlijk hilarisch. Omdat ik ben nu gewoon, zeg maar toen was ik echt flink. Ja, dat is zelfsport. En dan zeg ik ook altijd van ja, doe maar een lekker stuk vla, ja. Dat kan er nog wel bij, weet je. Ik kan het Kijk. hebben. En ja, dat is zelfsport, weet je. Ja. En dat is wel heel belangrijk dat je dat hebt. Vinden mensen ook altijd wel leuk. Vanuit zelfsport kun je ook veel meer dingen zeggen. Kijk, Ja. jij als dikkertje kunt makkelijker Ja. praten. Maar als, nou, En jij nou als ben ik oude man kan dat ook. oudere man, ja. Anders wordt het gauw discriminerend. Ja, precies.
En op het moment dat vanuit zelf spot komt, Ja. kun je dat... Ja, oké. En eigenlijk net zoals is dat veel lachen, veiliger. Jobert kan zich dat ook herinneren. We hebben dit jaar ook nog samen eigenlijk een heel ander concept, wel in het carnavalseizoen, samen met een harmonie een avond. Jobert heeft dat gepresenteerd. Ik kwam er optreden. Harmonie had ook liedjes van mij ingestudeerd, dus ik deed een stukje hoe ik dat doe als Thebert. Die zijn een stukje met de harmonie samen. En ik zong ook een liedje over het Heuvelland, wat eigenlijk ook wel heel veel mensen in tranen bracht. En dat merk ik wel als je een emotioneel liedje zingt, dat dan ook op zo'n carnavalszitting, net die traan, en dat is bij een huwelijk net zo, net die traan maakt daarna het lachen ook weer mooier. En die emotie wat bij mensen loskomt, ik denk, ja, dat weet jij ook. Dat is waar je het voor doet. Als die ene persoon wat dan even terugdenkt aan, oh, dat wordt toch zoen. Of die ene persoon wat even daarover moet lachen. En ja, daar sta ik voor op de bühne, om die emoties los te krijgen. En dan krijg ik die zelf soms ook. Ik heb laatst ook een keer, ja, er zat een halve zaal te huilen en toen stond ik ook te huilen. Maar dat is wel heel mooi. Het zijn bijzondere momenten. Ja, carnaval heeft ook iets chauvinistisch in zich, toch wel, hè? Absoluut. Waardoor wij, onder ons, onder elkaar, daar kun je ook mooi op inspelen. Ja. Daar, zo, ook vanuit je buurt, hè? Daarom vraag ik heel vaak, wat heeft zich hier afgespeeld of zo, in zo'n vereniging. En daar kweek je ook een stuk herkenbaarheid en samenhorigheid. En is dat veel veranderd, denk je, in de laatste, zeg 20 jaar? Ja, ik vind zelfs door die coronatijd, ik vind dat de mensen, dat samenhorige gaat steeds meer weg. En daar maak ik me wel zorgen over. Ja. En dat vind ik ook de kracht van carnaval. Ook in ons eigen dorp merk ik dat de samenhorigheid, kijk, op een gegeven moment gaat de jeugd, inderdaad, die gaat naar Maastricht van bij ons uit. Maar ook heel veel mensen, door de tv, de mensen zijn individualistischer geworden. Ja, ze hebben 2 jaar dat niet kunnen doen. Ik merk dat bij de jeugd heel erg. Hè? Ik werk dus in het voortgezet onderwijs. En je merkt dat jongeren dat toch een bepaalde fase in hun leven thuis hebben gezeten. En dus maar het met een computer hebben moeten doen. En nu ook niet meer achter die computer uitkomen of achter dat telefoontje. En ja, dat baart wel heel veel zorgen. Vooral in sociaal gedrag. Sociale ontwikkeling, daar hebben we nog wat goed te maken. Ja. En dat kan bijvoorbeeld wel met carnaval. Hè? Dat is wel zoiets waar je dat mee kunt. En als je nu bijvoorbeeld een CITO-toets gaat plannen in de week van carnaval. Ja, laten we het daarmee. Ik ben gisteren in Den Haag geweest. Ik heb hem niet gezien. Anders had ik natuurlijk wel. Allemaal afgerost. Ik was met leerlingen in Den Haag en die zeiden al, oh mevrouw, u gaat hem pakken. Hij zegt, oh ja, als ik hem zie, is hij de klos. Maar hij heeft zich verstopt, hoor. Nou, nog even daarop terug te komen. Ik heb al gezegd, mensen willen gezien, gehoord en gewaardeerd worden. En ze willen erbij horen, want daar gaat het eigenlijk om. Het erbij willen horen. En die kansen worden steeds minder door de manier waarop onze maatschappij ingericht wordt. Ja. Met computers en ook zelfs met dit wordt steeds anoniemer. Ja. En mensen hebben toch, ik vind het een levensbehoefte, dat mensen erbij willen horen. Dat vind je zelf ook. Ja, als ik vanzelf vanuit Weertenaar, en ze zijn overal bezig met die buurthuizen te sluiten, want dan wil ze gewoon gebouwen neerzetten. Ja, dit is eigenlijk echt zielig, hè? Die plaatsen die juist voor carnaval gebruikt worden, maar ook voor kienen en dat soort dingen. Nee, maar ik kon het zeggen, en andere voor de harmonie en voor de lokale biljartclub, het maakt allemaal niet uit, maar het is wel allemaal saamhorigheid. Ja. En dat is wel iets wat in gevaar loopt, denk ik. Ja. En daar moeten wij ook voor zorgen, dat we dat doorgeven. Niet alleen in het onderwijs, maar ik denk gewoon iedereen die cultuur en tradities een beetje lief is. Ja. Dus een keer gaan aanpoten bij de gemeentes en bij de dingen. Ja. Dat er zijn wel best wel wat initiatieven, maar je moet het gewoon aanpakken, denk ik. Ja, ik denk ook wel als je nieuwe jeugd erbij wil betrekken, dat je ook niet wat je vroeger deed moet proberen te herpakken. Ja, maar dit is wel een hele leuke discussie die ik heel vaak voer. Hè? Je weet dat misschien ook, maar ik krijg heel vaak, ja, maar de jeugd wil boenke muziek. Ik werk met jeugd, hè. Met eigenlijk de belangrijkste doelgroep waar we het dan over hebben. Tussen 13 en de 18. En weet je wat die zeggen? Mevrouw, die boenke hebben we het hele jaar. Met carnaval willen we die muziek wat u maakt.
Ja. En juist volwassen mensen vullen voor leerlingen, voor jongeren in dat zij boenke muziek willen hebben. Nee, en dat moet voor de jeugd. En oh nee, we moeten wat voor de jeugd maken. Nee, je moet wat maken wat je wil maken en wat ergens in een traditie hoort. En de jeugd gaat daar wel in mee. En tot er af en toe ook eens een ander soort muziek wordt gedraaid. En dat is allemaal prima. En dat is ook leuk. En dat was vroeger ook. Want vroeger werd net zo goed een Duits liedje of een top 80er jaren liedje gedraaid. Wat nu misschien een boenke liedje is. Helemaal geen probleem. Maar je moet niet gaan zeggen of het niet invullen voor de jeugd van zij willen boenke muziek. Terwijl de jeugd zegt, ja waarom? Want die willen gewoon Beppie de Himmel horen zingen hoor. Weet je? En toen vorige keer was Bas hier, was Goudjes, en die schrijft natuurlijk heel goede nummers. En die geeft het ook aan. Ja, de jeugd kan mij alles meezingen. Ja. Maar als ik wel heel erg in Limburg, van in Brabant, leeft dat. Het is een heel ander type carnavalsmuziek in Brabant. En dat is ook leuk en dat is ook allemaal prima. Ja. Want ook dat is daar de traditie. En dit is bij ons de traditie. En dat moet je vooral allemaal in ere houden, vind ik. Niet zo maar? Ja. Ik vind vooral, en daar kom ik nog even, die saamhorigheid. Ja. Ik vind dat we daar die behoefte, onder andere met de carnaval, met muziek wat dat meebrengt, dat we dat, dat geeft mij de meeste voldoening om dit werk te doen. Ja. En dan vroeg me, want ik zat net buiten te rekenen, je zei, ik heb toen 25 jaar gebuurd, 25 jaar. Ja, ik heb eerst toneel gespeeld en zo. Want dan ben je dus rond je 50ste, hè, even plat gezegd, ben je ergens begonnen. Ben ik de eerste keer gaan meedoen. Gaan meedoen, dus je deed daarvoor al lang? Of? Nou, nee, ja, toen deed ik bij ons een dorp en zo wat optreden, wat buiten en nog even een paar kilometer omheen. Maar verder heb ik, en toen werd ons gezegd, goh, doe toch eens mee in die wedstrijd, jong. Ja. En toen heb ik hem opgegeven, 5:11, echt letterlijk 5:11 s'avonds. Bij meneer Fiddlers. Die had zoiets, deden 29 mensen mee. Nou, daar heb ik me ingeschreven. Toen dacht ik, toen zag ik daar voor me, onder Jan Geers en zo. Ik denk, Petit, waar ben je toch weer aan begonnen, jong? En de grote Pierre Knoop zit ook nog mee? Nee, niet in de wedstrijd toen, maar die was er wel nog een aantal, Pierre Frank en zo. Ja, en toen werd ik toch nog, van die 29 kwam er 5 in de finale. Daar was ik toen nog bij. Zo, dus zo meteen de eerste keer, ja. En maar 5 dan, hè? Op 29, ze zeiden, er gaan er wel 7 wacht. Wel 5, ja. En daar was ik toen bij. Dus ik had van mij al zoiets, nou, heb je gewonnen, toch? Ik heb al veel meer gehaald dan ik keer. En toen mocht ik ook nog kampioen worden. Echt? Oh, echt? Ja. Meteen de eerste keer? Ja. Dat wist ik niet eens. Dat was die buurt van Hennepie. Echt waar? Ja, Hennepie, ja. Fantastisch. Ja, ik heb eigenlijk wel een beetje hetzelfde verhaal met onze liedjeswedstrijd. Want ik deed de eerste keer mee in 2014 en mocht meteen naar de finale. En werd toen derde na Toddezek en Spik en Span die een gedeelde eerste. Hadden meteen als nieuwkomertje in de grote finale van de LVK. Ja, ik wist niet hoe ik het had natuurlijk. Dus ja. Ik heb nooit de eerste keer gehaald. Strikdiploma volgens mij. Maar de rest, de veters. Ja. Of het zwemdiploma. Ja. Nee, ook niet de eerste keer. Nee, dat was niet zo sterk. Dus ik ben zelfs een keer gezakt voor C of B ben ik gezakt. Met zwemmen? Met zwemmen, ja. Ik was geen goede zwemmer. Nee, ik heb niet verder dan A gehaald. Als het niet minutig. Ja. Nee, dat zwemmen, dat gaat er bij mij in ieder geval niet worden. En de buurten en het buurtreden en het zingen, gaat het wel nog steeds samen, denk je? Of zie je toch dat het allemaal losgesplitst gaat worden steeds? Ja, het is wel wat Gilbert zegt, dat buurten wel moeilijk wordt, omdat het heel veel staandingen zijn. Maar dat daardoor wel die buurtenavonden heel erg van de grond komen. Maar wat je daar weer vaak bij ziet, dus wat ik net ook al vertelde van, goh, daar komt dan toch één artiest weer zingen om even een beetje een ander sfeertje erin te krijgen. Ja. En dat is denk ik ook goed. Dus zo zie je ook dat blijft, die combi toch wel een beetje blijft. Ik heb zelf nu ook bij de buurtenkampioenschappen weer de halve finales mogen zingen in de pauze. Ja. En dat geeft de mensen ook weer even een beetje andere energie, zodat de nieuwe buurtenredners ook weer een goed podium hebben. Dus ik denk wel tot die balans om bij een buurtenavond ook toch wel iets van muziek te doen en eigenlijk bij een zitting ook iets van buurt te doen, in ieder geval in de opening, dat we die wel moeten proberen vast te houden. Ja. En ik denk ook dat dat moet kunnen. Je moet ook respect afdwingen en ook een organisatie is daar heel belangrijk in. Hoe organiseren ze dit en hoe laten ze mensen ook weten dat dit erbij hoort om naar te luisteren.
Ja. Ik vertelde jou toen straks al dat ik ook heel veel in Duitsland ben. En daar kan dat wel nog. Daar kan om 11:30 in de avond gewoon nog een butenredner komen. En dan luistert iedereen. Terwijl ook Dus- de stoor gezongen wordt. En daarvoor is dan het Grote Brinks geweest bijvoorbeeld. Of de Heuner. En die hebben dan een half uur gezongen en de hele zaal plat gespeeld. En hup, en ze gaan we zitten en ze luisteren. Dus ja, waarom zou het niet kunnen? Ja, maar dat is een andere discipline toch wel. Ja. En de opvoeding van de zaal, hè? Vaak... Maar het heeft wel met zitten en staan ook heel veel te doen. Ja, absoluut. En Daar zit iedereen. Er is dan de afwisseling, muziek. Ja. Dus dat ook. Ja. ik had er volgens mij ook de eerste keer gezegd, wat je ook vaak ziet. Hè? Kijk, als dat je... stel je gaat een buurtgala organiseren en je haalt er mensen binnen van, laten we zeggen, gemiddeld 20 jaar, kun je het eigenlijk wel vergeten. Denk ik. Hè? Want Een buurtgala? Nee, als je een buurtgala hebt en je zet dat vol met jeugd van 20 jaar die normaal nooit naar een buurtgala gaan en je weet niet wat ze moeten verwachten, dan gaat het denk ik falen. Dan gaat ieder op zijn nek. Maar als je gewoon een zaal hebt zoals een buurtgala is en je haalt er wat mensen bij van 20 en die worden meegetrokken. Dat is goed. Dan, Dat is een mix, ja. Een goede mix is voor iedere zaal het beste eigenlijk. Een leuke mix van verschillende leeftijden, van mannen en vrouwen door elkaar. Verschillende dames en heren zitten ook. Die komen eigenlijk echt om te feesten. En dan heb je het en te netwerken. Ja, en heb je het zelfs soms als optreden met het zang heb je het nog moeilijk. Want die willen gewoon kletsen en wat dansen. En eigenlijk kun je dan net zo goed een cd opzetten, om het maar zo te zeggen. Dus het verschil met het doel waar de mensen voor komen om echt naar een zitting te komen of naar een buurtgala of naar een liedjesavond is heel anders dan een Hoe lang trad jij nou op? Ja, ik deed al heel lang presenteren, een dameszitting. En ik heb toen voor de grap in 2008 een liedje gemaakt om te openen. Ja, je kent dat, hoe dat voor de grap gaat. En dan moet je dat op je eigen dameszitting. En het jaar daarna ook bij de buren op de dameszitting. En bij de andere buren. En maak dan maar eens een liedje erbij, zo in 2012. Totdat ik in 2014 met Erik Rek, dus ook buurtredner eigenlijk, in aanraking kwam. En 2013 was dat, en die mij dus een liedje schreef voor 2014. Wat we in Maastricht aan het liedjesconcours lieten meedoen. En aan het LVK. En ja, wat ik net al zei, meteen naar de finale en meteen 3. Dus toen ging het wel een beetje anders worden. Want toen ben ik ook meer gaan zingen, half uurtjes. En iets minder gaan presenteren in het seizoen. Ja. En... Want je hebt een keer of 3, 4 de finale gehaald, geloof ik? 9. 9? Heel slecht ingelezen. Dus 1 keer nummer 3 en 2 keer nummer 4. En wel hele mooie resultaten mogen behalen. Maar als je de finale al haalt, is eigenlijk heel mooi. Was vaak van 200 liedjes al. Dus, en ik ga heel erg voor traditie. En dat is wel een bewuste keuze. En dat maakt het ook wel moeilijk. Ik denk wel dat het goed is dat je een eigen herkenbare stijl hebt. Zeg ja, in ieder geval voor het carnavalseizoen vind ik dat wel belangrijk om carnavalsliedjes te blijven maken. Ik heb natuurlijk een repertoire wat ook veel breder is en ook met andere type liedjes. Want dat moet je ook hebben als je gaat optreden. Is met een buurt net hetzelfde. Hè? De buurt voor een kampioenschap is net als de buurt voor een herenzitting. Ja. Nou ja, dat is bij zingen precies zo. Ja, ik heb traditieliedjes voor een kampioenschap en voor mijn repertoire. En als ik op de buurt sta, moet ik kunnen variëren met wat in de zaal zit. Ja, kijken wat in de zaal zit. Nou, we hebben 1 keer de finale gehaald van het LVK, maar 1 keer meegedaan. Maar het ging wel goed toen, toch? Hè? Was wel gezellig, toch? Ik vond dat heel gezellig toen samen, ja. Partie van de lach, ja. Was goed, hè? Misschien moeten we die toch echt gaan oprichten, eigenlijk. Ja, eigenlijk wel, hè? Dat is wel goed. En meteen 4e geworden, ook nog. Ja. Het kan in deze tijd, zeker in de Tweede Kamer, zou geen dat kwaad, niet bestaan. Hè? Ik ben gisteren nog daar geweest, als je dat ziet. Ja, het is ook een poppenkast, maar er mag absoluut wel wat meer humor in, ja. Een beetje meer. Ja, en die humor, dat is wat ik net zei. In zijn Tweede Kamer gaat heel vaak meer over cynisme. Ja. Dat is sarcastisch. Nee, het mag allemaal wat eigenlijk de tent uit. Ja. Maar ze zijn ook zo links en rechts geworden dat het ook alleen maar naar elkaar schreeuwen wordt. Hè? Dat is confronterende. En dat is niet dit. Weet je, ik denk dat in de maatschappij heel veel geoordeeld wordt. En niet zo heel vaak gepraat en overlegd wordt. En hoe zit dat nou bij die ander? En als je dat eens wat meer zou kunnen doen. Om eens te kijken hoe de situatie van een ander is. Of zo met elkaar te praten. Hoe dingen aanvoelen en waarom dat dingen belangrijk zijn voor een ander. Dan krijg je ook meer begrip. En dan ga je er ook mee aan denken. En zo samen, en dan komen we weer bij die verbroedering. Zouden we het leven toch veel mooier kunnen maken. Ja. Wat ga je missen, Gilbert, als je zou stoppen? Niet? Mij? Met optreden. Sowieso. Eerste plaats, Katja.
Nee, maar Nee, je gaat me niet qua missen. collega's, het is heel gezellig. De werelden of de mensen waar je mee in aanraking komt, dat zal een stuk minder worden, ja. Ja. Maar goed, er zijn ook nog andere dingen in het leven die ik heel leuk vind. Mijn vrouw Maria, die is altijd 25 jaar trouw met me meegegaan. Haar agenda heeft ze zich altijd maar mooi in aangepast. Ik vind dat zij een oogrecht heeft om... dat zij nu... Soms zet ze wel eens een streep erdoor, zegt ze zo, en dan gaan we weg. En die ruimte wil ik haar nu meer gaan geven. Ja, en ga je wel de lach neem ik aan missen en het publiek en het optreden? Publiek, ik denk het wel, ja. Ja, het is toch een stukje adrenaline, hè, zo'n podium. Dus dat is toch een stukje afkicken. Ik denk het wel. Ja. Maar van de andere kant, ik kan moeilijk nee zeggen. Dus als ik dan niet echt zeg, nou ga ik stoppen, dan ga ik toch wel zitten te twijfelen. Vroeger was ik een twijfelaar en nu weet ik het vaak nog niet zeker. Dus ja, nee, dat stukje plezier met elkaar, die vriendschap, ik denk dat ik dat misschien ga missen, ja. Ja, het wordt toch wel een... Ben je er al aan denken dat je gaat stoppen met iets? Nee, toch? Nee, voorlopig nog niet. Maar ik denk wel dat het goed is wat Gilbert zegt. Om voor jezelf ook een grens te stellen. En dan is het ook genoeg. En ja, ik heb datzelfde probleem. Als je niet die grens trekt, dan doe ik het toch daar. Maar dan zegt hij weer, oh ja, dan kom maar bij mij. En dan komen. Dus ik denk wel dat het heel goed is. En ik hoop dat ik nog heel lang heel veel plezier erin heb. Want ik stop als ik het niet meer leuk vind. Ik moet absoluut daar plezier in vinden en daar ook energie uithalen en in energie in blijven geven en tot ik zie dat mensen het leuk vinden. En dan vind ik het prima. En of dat nou 10 keer per jaar is of 50 keer per jaar, dat maakt me verder niet uit. Daar wordt ook wel eens naar gekeken en denk ja, ik vind dat niet belangrijk. Als ik dat wat ik doe maar leuk kan doen en tot dat gezellig is. En zolang dat ik dat leuk vind, dan blijf ik dat doen. En op het moment dat ik daar ook maar geen zin meer in heb of er echt moeite voor moet doen om in bed uit te komen, om het zo te zeggen, ja, dan trek ik de stekker eruit en dan hou ik daarmee op. Ja, ik vind het belangrijk dat de mensen het ook nog leuk vinden wat ik daar breng. Ja. Snap je? Op het moment dat ik daar geforceerd moet gaan doen om leuk te zijn, dat is niks ergers als dat mensen moeten zitten kijken naar iemand die daar geforceerd leuk zit te doen. Nee, precies. En dan vind ik ook dat je daar jezelf tegen moet beschermen, plus het publiek er tegen moet beschermen, dat je op een gegeven moment zegt, nou, het is mooi geweest. Ik heb hele mooie jaren gehad waar ik enorm dankbaar voor ben. Waar ik het allemaal heb mogen meemaken. Maar er is een tijd van komen en ook van gaan. Ben je wel bang voor omdat er een Limburgse buurtschalen is, er zijn een hele grote groep rond jouw leeftijd, die allemaal een heel groot deel stopt. En sommigen zeggen ook wel eens een stop en dan komen we toch weer terug, weet je wel. Die kunnen dat toch niet missen. Maar ben je bang voor het buurttrainen dat er zo'n kloof is gevallen? Nee, ik heb ook gezegd, 3 keer kampioen, stop ik ermee. Ja, daar heb ik ook nooit spijt van gehad eigenlijk. Met kampioen, voor duidelijkheid, voor mensen meeluisteren in Limburg, hebben we 3 keer kampioen en dan is een beetje een gentleman's agreement om dan niet meer met het kampioenschap mee te doen. Dus zeggen ja, maar je zult toch nog wel... Nee, ik heb nee gezegd 3 keer en dan is het voor mij ook 3 keer. Ik ga dadelijk zeggen, 75 werk ik af, stop ik en dan ga ik dat ook doen. Ga ik mezelf niet, niet daar in een spagaathouding zitten te zetten. En jullie zijn het al vaak met me eens, hebben jullie het elkaar eens, toch? Ja, ik denk wel hetzelfde type mensen. Nu, net in de auto was dat een heel ander voor de camera, maar in de auto... Nee, dat is een grapje. Maar ja, ik denk, weet je, we hebben natuurlijk niet voor niks veel gedeelde beroepen samen. En dat betekent ook wel dat je een bepaald type mens bent. En alle twee een hele grote mond en een heel klein hartje, om het zo te zeggen. Met heel veel emoties en... Ja, ik denk dat je dan wel op eenzelfde manier redeneert en een bepaaldezelfde normen en waarden hebt. En dat is vooral ook belangrijk om het eens te zijn. Ik denk dat wij best met elkaar eens kwaad op elkaar kunnen zijn. Ja. Maar ik denk dat we een uur of 2 uur daarna zeggen, kom. We gaan eens in het drinken. Dan gaan we dat eens proberen. Want dus je hebt misschien in de vorige uitzending gezien, eindig ik altijd mee. Hè? Dan heb ik stellingen. Ik heb het niet gezien. Nou, die ga ik meemaken. Dus ik heb een stelling, die vertel ik. En dan vraag ik eerst, ben je het eens of oneens? En dan vraag ik dat ook aan jou. En dan gaan we het daarna heel even over hebben. Het leukste is dan, als jullie het niet met elkaar eens zijn. En het allerleukste is dat je elkaar flink
even flink gezegd. Moeten we dit nog gaan spelen dan? Of nee, we gaan dat uit het harde doen. Hè? Alles voor de Nee, kijkcijfers. Alles voor de kijker. Oeh, dan laat gaan. Even kijken. De eerste stelling. Dus het is eens of oneens. En er komt een heel mooi romantisch muziekje onder de stelling. Maar dat hoor je nu niet. Maar als je dat straks terugluistert, dan absoluut wel. Mensen laten lachen is moeilijker dan een liedje zingen. Ja, met mijn stem kan ik... Of de mensen, als ik begin te zingen, denk ik dat de mensen ook wel beginnen te lachen. Maar dan is het meer een beetje pijnlijk. Dus jij denkt, mensen laten lachen is moeilijker dan ze zingen? Ik denk dat het duidelijk mijn capaciteit ligt om de mensen een beetje humor voor te schotelen. Voor jou persoonlijk dus. Voor mij persoonlijk. Ja. Ja, ik denk dat het... ik denk niet dat het ene moeilijker is dan het ander. Dus ik ben neutraal. Neutraal. Ja. Zal ik dan ook mijn... Want ooit, ik heb het Gilbert beloofd, dat ik ooit een boet ga maken. Gaat hij mij helpen? Ja, maar we hebben ze dus vorige week uitgelegd. Dat als je een liedje gaat zingen tegenwoordig, dat ze in de studio alles kunnen. Ja, maar dat is waar. Maar, je moet het... Ik zing live op een podium. Ik wel. Heel goed. En dat kan niet iedereen. Want hoeveel... Want als je inderdaad naar een studio gaat, kan bijna iedereen zingen. Want dat wordt kan zo met een computer bewerkt worden. Of het mooie is een tweede. Maar het kan wel. Maar ik vind de kunst een liedje zingen, vind ik niet zomaar een liedje zingen. Weet je, ik krijg wel eens van die telefoontjes. Kun je een liedje komen zingen? En wat kost dat dan? En dan zijn ze ook nog beledigd als ik daar geld voor vraag. Want je komt toch maar een liedje zingen? Nee, dat is niet een liedje zingen. Je moet een liedje schrijven, je moet een liedje maken, je moet een liedje opnemen. Je moet er goed over nadenken. Past dat bij me? Daar zit je gaat naar een optreden toe, daar kleed je je voor aan. Je bereidt je ook voor. Dat is het voor een zaal. Je gaat op zo'n podium. Je zingt live. Je moet kijken of je de mensen daar ook bij kunt betrekken. Ja, je moet toch een bepaalde sfeer brengen. Het is niet zomaar een liedje zingen. Dus het is niet makkelijker het een of het andere. Dus alle twee een podiumact. Krijg je ook betaald? Waar je voor moet... Ik krijg wel betaald, ja. Voor het zingen? Of voor het... Wat zing je niet? Voor het zingen niet. Dat moet hij betalen. Nou, ik wil je wel zeggen. Ik heb me vroeger altijd niet goed gedragen onder muzieklessen. Daar heb ik na de hand spijt van gehad. Want ik zou toch wel graag beter hebben kunnen zingen. En muziek kunnen maken. En je ziet nu ook, bijvoorbeeld bij Maurice Temmans, als je een beetje kan zingen en je kunt ook nog humor brengen, dan kan je dat ook al combineren vaak. Ik vind dat een hele mooie combinatie bij. Ja. Ook die bij hem past. Ja, het moet wel bij je passen, inderdaad. Ja. Maar het is niet moeilijker of makkelijker. Oké, nou, dat vind ik daar goed over eens uitkomen. Ja, deze heb je net echt wel een beetje verraden buiten, maar ik hoop dat je nu even een beetje leuk meespeelt. Een beter publiek dan Zuid-Limburg is er niet. Ben ik absoluut niet mee eens. Ik ook niet. Nee, ik kan wel zeggen, als je nu zegt, een beter publiek, het Hollandse publiek, daar heb ik ook al een paar keer voor opgetreden, dat vind ik wel moeilijker. Die hebben ze iets van, wat staat er, wat doet die man? Wat zegt hij? Ja. Maar in Limburgse kan ik dat onderscheid niet zeggen. Nee, ik ook niet. Ik moet zeggen, ik heb hele mooie herinneringen aan het noorden, mooie herinneringen in het midden. Ik heb zelfs mooie herinneringen aan een optreden in Duitsland. Nee, een publiek is leuk of een publiek is misschien en soms ook wel eens een keer wat minder leuk. En dat kan verschillende oorzaken hebben, maar waar dat nu ligt, of dat nou in Maastricht is of in Venlo, nee, dat kan bij beide. Nee, maar ik wel, zeker in het circuit, er zijn bepaalde plaatsen, zeggen ze altijd, daar moet je niet gaan optreden. Hè? Bijvoorbeeld een bepaalde herenzitting. Bijvoorbeeld. Ja. Maar ik denk, weet je, ik ben niet een artiest om op te treden bij een echt jongerenfeestje waar alleen maar 15 tot 23-jarigen zijn. Moet je mij met mijn walsjes niet neerzetten, denk ik. Ja. Misschien wel, maar een kwartiertje bijvoorbeeld. Ja. En ik denk ook niet dat je daar 3 butenredners moet neerzetten. Dus het ligt echt wel aan de doelgroep hoe je artiesten en hoe je butenredners boekt. Of het publiek geschikt voor je is. Maar heel vaak ligt de sfeer in de zaal ook aan degene die presenteert. En organiseert. Kijk, als je een organisatie hebt die zelf harder drinken dan het publiek. En eigenlijk niet zich bezighouden met is het wel leuk of gezellig. Ja, dan kan het wel eens uit de hand lopen. En een presentator, ik mag het vaak doen, jij ook. Ja, jij hebt heel veel in de hand als presentator. Ja, absoluut. Nou, daar ben ik er wel mee. Dat is een goede stelling voor volgende keer. Heb ik er nog 3. Een
Maastrichter, ja, dat is voor duidelijkheid een artiest uit Maastricht. Een Maastrichter artiest heeft een nadeel ten opzichte van andere artiesten. Waarom? Vertel jij dat maar. Nee, maar ik bedoel ook misschien vanuit dialect, hè, dat het toch wat zangerig is, of dat het dan moeilijker is humor. Heb je, of dat je toch als een shang wordt gezien. Is het moeilijker om als regio Maastricht artiest op te treden, denk je? Nee, Beppie is Maastrichtenaar. Wie? Beppie Een sapje. is Maastrichtse... Dat gaat ja. om een vrouw. Ja, weet je, Nee, ik maar heb die ervaring niet. Frans Teunis, Maastricht, ja, ik bedoel... Zal ik je wat eerlijk vertellen? Zeg Ik treed meer op buiten Maastricht dan in Maastricht. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Ja? Ja. En ik doe het ook nog graag ook nog. Nee, ik vind het absoluut geen nadeel als Maastrichtse. Eigenlijk kom ik overal in een warm bad, word ik overal hartelijk ontvangen. Kom ik zelf ook overal, ligt ook aan jezelf, hè? Ja. Ik kom zelf ook overal graag en ik interesseer me ook voor alle gebruiken en tradities van waar ik kom. Vind ik leuk om te zien. Dus het ligt ook wel een beetje aan jezelf. Als ik nou een zaal binnenkom in Kerkrade en zeg, de Schengen zien de beste. Ja, dat is vragen om problemen. Maar als ik in Kerkrade naar binnen kom en ik maak met een humor, want dat kan ik, dan heb je er een Schengen van nodig, ja, dan is dat een beetje het ijs gebroken en dan is het leuk. Dus het ligt een stukje aan jezelf. Maar nee, ik vind niet dat ik een nadeel heb. Misschien zelfs wel een voordeel. Als je maar niet met Maastricht eertje komt. Dat. Maar wat? Met zo'n Oh. Maastrichts eertje. Ja. Daar komt. En anders Ja. zeker niet. Nee. Ja. En Franse nummers zingen, hè? Dat is een groot succes tegenwoordig. Ja, maar daar moet je ook het type voor zijn. Chantana, ja. Ja, doet hij goed. Ja, Groot succes. Ja, een beetje het geld overgenomen van, weet je, die andere ja van Schengen. Fabrizio, Ja. hè, die Italiaans. Ja. Nou ja, weet je, gewoon een commercieel briljant idee en dat doet die jongen goed. De vierde stelling. En die heb ik voor iedereen eigenlijk één anders en het scheelt één lettertje. Het LVK-A winnen is absoluut het hoogst haalbaar. Dus LVK is de buitenkampioenschappen. Binnen het zang heb je de LVK-A het liedjesconcours. Is dat het hoogst haalbaar om dat te winnen binnen de carnavalsartiesten? Ja. Ja? Ja, Voor ik mij- zeg nee. Kijk, ruzie. Hoppa. Nee. Want Daar het is gaan een we. andere wereld. Dus het is wel een andere wereld. Ja, uiteraard. Ik zeg nee, omdat ik vind muziek geen wedstrijd. En muziek is zo verschillend dat, er komt een winnaar uit de bus. En natuurlijk zou ik het graag willen winnen. En natuurlijk is dat mooi om te winnen. En komt daar ook heel veel glorie bij en weet ik veel wat. Maar ik maak liever mooie liedjes en ga nog jaren mee in Limburg. Als dat ik 1 keer het LVK win en ik ben daarna afgeserveerd. Dus als je dat zo zou moeten bekijken. Dus muziek is altijd anders. En je kunt eigenlijk een walsje niet met een popnummer vergelijken. Want ja, juist door de combi, juist doordat we allemaal verschillende liedjes maken en juist doordat dat samen een avond leuk maakt, hebben we carnaval. En dus ik wil niet alles ophangen aan 1 wedstrijd. Want het is heel belangrijk dat we allemaal mooie liedjes blijven maken. Ieder op zijn eigen manier. Nou, het LVKA geeft je wel een podium. Ja, daar wordt een stuk aandacht naartoe gefocust. En op het moment dat je dan kampioen bent, ja. Alleen, dan moet ik erbij zeggen, op het moment dat je kampioen bent, moet je het wel gaan waarmaken dat je kampioen waardig bent. Ja. En ja, dat is wel heel belangrijk. Denk je Dat is dat... ook moeilijk, denk ik. Dat Soms. betekent dat je die buurt die je daar gebracht hebt, daar moet je aan blijven werken, aan Ja. blijven schaven, toevoegen, afhalen. Ik weet niet of dat ook echt is vroeger, ja, en ik zeg even vroeger, hè, zeg maar meer dan 10 jaar geleden, volgens mij deed je ook pas mee nadat je daar een jaar mee hebt liggen rondgaan, zeg maar. Dus eigenlijk pas na een jaar, 1,5 jaar, 2 jaar dat je er echt mee ging. Tegenwoordig ga je er toch meteen heen, omdat er gewoon minder buurtredners zijn, hè, dus laten we ook eerlijk zijn. Dus is de kwaliteit lager, minder geworden, denk je, de afgelopen jaren? Nou, daar durf ik niet direct een oordeel over. Dat is niet aan mij, omdat het zijn collega's en nee, daar ga ik. Iedereen doet zijn eigen ding, Ja. toch? Dat is net zoals bij muziek, eigenlijk. Nou, Kijk, wat Pierre Knoops in die tijd deed, kun je nu vaak weer niet brengen, omdat qua tempo en zo veel meer gevraagd wordt. Mensen zijn gewend ook te zappen, niet meteen goed, dus je kunt niet te langdradig, je moet dus wel je moet scoren.
Maar denk je dat het ooit nog over... Dus je hebt bijvoorbeeld nu de LVKA liedjesconcours, maar je hebt er volgens mij... LVK liedjes. Sorry. Ja. En je hebt er nog 5 andere of 6 andere, en de Middellimburg en dingen. En ook bij de buurt heb je natuurlijk de Buurtencup en je hebt meerdere. Dus denk je dat het ooit overgenomen kan worden? Dat het ooit iets groter wordt dan de LVK/LVKA? Nee, ik denk wel dat het LVK het grootste event is rondom liedjeswedstrijd in Limburg voor carnaval. Of dat nog ooit groter gaat, weet ik ook niet of je dat moet willen eigenlijk. En dat het regionaal ook nog wat wedstrijdjes zijn, dat is ook prima. Want dan kunnen ook veel meer mensen met hun muziek ergens terecht. En ik denk dat dat bij de Buten net hetzelfde is met een Butencup. En waar ook de grote kampioenen dan weer wel meedoen. Hè? Die dus, net zoals Gilbert, 3 keer gewonnen heeft. Het grote LVK, dus de grote wedstrijd in Limburg, wat naast het LVK met liedjes staat, zeg maar. Die zie je dan wel weer op zo'n Butencup. En daar ben ik zelf dit jaar ook geweest. En vond ik wel heel leuk om die mannen weer eens samen op zo'n avond te zien die in een normale wedstrijd niet meer meedoen. Ja. Want, heb je met de Butencup. Met de Butencup, ja. Ja, ik moet er nog steeds een keer gaan kijken, eerlijk gezegd. Het is nu 3 jaar geweest, of 2 jaar geweest. 3 keer, geloof ik. Welke? De Butencup. 3 keer, ja. 3 keer. Ja. Schijnt ontzettend goed te zijn. Ja, er is heel veel belangstelling voor, maar het is niet, wat ik zeg, het kampioenschap van het LVK. Nee, dat is weer iets anders, toch? Net zoals bij het LVK van liedjes. Toch iets anders. De laatste stelling, en ik heb die ook al een beetje beantwoord, zou ik misschien ook zo om moeten wisselen, maar ik ga hem toch doen. De Waslovich/carnaval wordt alleen maar mooier. Nee. Ik vind het alleen massaler worden. Ja. En commerciëler. Ja. Dus, en Trevorplein en zo, dat is dan niks eigenlijk, hè? Dat zeg ik niet. Weet je, het ene sluit het andere niet uit. Maar als ik kijk naar mijn kindsjaren... En hoe carnaval toen was en hoe het gevierd werd. En inderdaad ook nog een stukje in het dorp van Maastricht. Hè? De wijken en dan ook naar de stad toe. En totdat naast elkaar en met elkaar ging. En nu heel veel hetzelfde is in een carnavalsweekend. Inderdaad op pleinen met 7 dezelfde artiesten. Die op 6 podiums staan. Vind ik soms wel jammer. Ja. En je moet vooral ook het lokale niet vergeten. Het is heel leuk om te doen. Ik sta er zelf ook graag op dat podium. Het is echt leuk om te doen. Maar het is een andere carnaval zoals ik hem als kind heb beleefd. Denk ik. Hoe stond je erbij aan? Ja, ik zeg nog maar dat massale. En het commerciële, dat haalt een heel stuk persoonlijkheid weg. Ik moet zeggen, die carnaval meteen na corona, toen hadden ze een week van tevoren eigenlijk beslist wordt, het mag. Dat is een van de beste geweest. Want toen was het allemaal niet georganiseerd. Het waren allemaal hele spontane dingen. Allemaal toch even weer wat terug in die kern. Ik heb al heel veel mooie optredens ook mogen hebben, maar allemaal wat kleiner en wat spontaner. Ik denk dat dat van de laatste 15 jaar een van de mooiste was. Omdat het allemaal lekker spontaan allemaal moest gebeuren. Ja. En dat is wel carnaval. En het gaf vrijheid om... Ja. Om dingen te doen. Om heel snel ad hoc dingen te beslissen. Spontaan. Ja. Nou, ik merk bijvoorbeeld wel dat heel veel... en op de een met name stadsvastelandverenigingen hebben er vaak. Die zijn toch meer een soort traditie. Hè, die ze heel erg uitroteren. En dat ik daar juist tegen verzet. Ik vind het vaak mensen die dat te autoritair en te serieus nemen, dat ik denk van ja, is dit nou ja. Ja, weet je wat heel jammer is bij sommige carnavalsverenigingen, is dat de leden soms denken dat het om hun draait. En ik denk, als je in een carnavalsvereniging gaat, en ik zie dat in verschillende carnavalsverenigingen hoor, niet specifiek over eentje gesproken, maar als je toch in een carnavalsvereniging gaat, dan moet toch je doel zijn om die traditie en die saamhorigheid van jouw gemeente of jouw dorp of jouw stad, om dat te stimuleren, om aan jeugd en aan bejaarden en aan iedereen die daar woont dat gevoel van carnaval te geven met een zitting of met een optocht of met een bezoekje met een fruitmand of wat dan ook. En dan draait het toch niet om ego's. En dat is wel eens vaak jammer. Ja. Het gebeurt wel namelijk. Het gaat niet om die persoon in dat pakje wat je draagt, interesseert me helemaal niet. Het gaat om wat je voelt. En dat moet carnaval wel zijn.
Ben ik helemaal mee eens. Mooi gehoord. Nou, ik vind dat een hele mooie afsluiting, eerlijk gezegd. Hoe vonden jullie het leuk? Ja. Maar jongen, Ja. we konden nog een uren doorgaan. We kunnen tot het ontbijt doorgaan eigenlijk. En zo Ja. ver, We toch? kunnen ook een paar keer uit. Nee, maar er zit nog zoveel aan vast, ook aan humor en zo. Ik kom er niet over uit. Ja, want je hebt er pas ik las eigenlijk, je hebt er nog een lezing over gegeven. Over humor, ja. Over humor. Ja, Leuk om te doen. dat vond ik wel leuk om te doen. En het mooie is om je daarin te verdiepen. Ik heb een vriend van mij, die is psychotherapeut. En die heeft heel veel over humor gestudeerd. Gebruikte dat ook in zijn therapieën. Gaf er ook lezingen over. Hij zei alleen, om het over te brengen, vind ik vaak moeilijk. Dan wordt het te droog. Zou jij daar niet een stuk aan kunnen toevoegen, waardoor het humor wat sappiger wordt? En een gezicht te geven. Ja, ik kan me wel iets bij voorstellen. Ja. En ook aan de afwisseling daarbij. Ja. Ik ben zelf een heel grote Rowan Atkinson fan, Mr. Bean. Oh ja. En die heeft een video gemaakt en dan gaat hij humor uitleggen. Kun je een video zien? Nee. Nee, die zal ik een keer doorsturen. Die is fantastisch, want dan gaat hij op humoristische manier uitleggen hoe humor werkt, waarom grappen werken en zo. Dus echt... Maar nou ja, dat is ook de koning van de mimiek. Ja. En hiernaast staat ook zo eentje, hoor. Ja, absoluut. Nou, ja, maar het is... er zijn een heleboel dingen die je kunt herkennen. Hè? Het vergroten van dingen en zo. Humor zit zoveel in om het leven leefbaar te maken. En ik vind nog altijd zo... Mensen die humor blijven uitdragen, die moeten we eigenlijk verklaren. En het daagt niet gelachen is en het daagt niet in geliefd. deze tijd. Ja. Niet dat ze mij heilig moeten verklaren. Helemaal Nou, stiekem wil je dat eigenlijk wel. Hè? Nee, de heilige mensen die wel de humor. humor kunnen behouden in deze tijden, ja, die zijn gezegend. Laat ik het dan zo zeggen. Absoluut. En allerlaatste vraag. Heb je nog iets moois in het vooruitzicht komend jaar? Een optreden of iets waar je echt denkt van, dat moet ik even vertellen? Ja. Morgenavond alweer. Ja, ik mag zaterdag het feest van iconen Beppie en Frans presenteren. Beide worden 77 dit jaar, staan allebei nog heel veel op het podium. Komen allebei uit Maastricht. En zij organiseren zaterdag een groot feest en dat mag ik presenteren. En natuurlijk de 11e van de 11e, de grote opening van het vastelovenseizoen, weer in Roermond. Dus, Ja. Moet ik even bij zeggen voor luisteraars, ik zei niet dit weekend online, weekend erop, dus dat is afgelopen zaterdag heb je Oh ja, heb ik was daarbij. leuk, hè? Ja, als een opname is dat altijd. Maar er staan zoveel leuke dingen. En eigenlijk vind ik alles leuk. Ik denk dat Gilbert dat ook wel heeft. Want ik heb ook wel heel veel huwelijken. En ik ga een liedje in het Duits opnemen met een grote Duitse muzikant. En ja, weet je, allemaal hele leuke dingen in het vooruitzicht. En daar heb ik heel veel lol aan. En ja, dat is belangrijk. En jij dit weekend, zei je? Het weekend onder 25-jarig bestaan van de Nederlandse Fruitteeltorganisatie. Die hebben mij gevraagd. In die Geldermalsen. Dus dat moet ik in het Nederlands gaan doen daar. Dat gaat zeker. Heb je vandaag kunnen Ik wou oefenen, zeggen, Gilbert? ik wou het vandaag ook het Limburgs doen, die heeft me net gebeld en zei laat hem het Nederlands. Dan heeft hij een beetje gerepeteerd. Hè? Ja. Nou, ik vind het wel heel spannend. Hoe gaat dat daar overkomen? En daar heb ik wel een heleboel voorbereiding bij nodig gehad, natuurlijk. Om daarop in te kunnen spelen. En dan is er nog een reunie in het weekend ook van een familie. Zo is dus helemaal... Blijf van de straat verlopen. Ik wil zeggen, ik weet zeker dat het helemaal goed gaat komen. Nou, hey, dankjewel, Katja Gilbert, dat jullie helemaal vanuit Maastricht-Uderstraat helemaal naar Weert zijn gereden. Het is ook 2 uur onderweg, denk ik. Hè? Ja, we kunnen dadelijk weer lekker kletsen in de auto's terug. Want we hebben wel gecarpoold. We hebben het milieu gedacht. Dus we gaan dadelijk weer... we gaan gewoon nog even verder. Dus ik neem het wel Het stiekem is wel een Range Rover, maar het is wel maar eentje. Hè? Dus ja, gelukkig. Wel maar eentje. Ja. Hey, lieve luisteraars, fijn dat jullie allemaal gekeken en geluisterd hebben. En ik hoop jullie volgende keer weer allemaal te zien. Dankjewel. Tot Doei, doei. ziens.